caravanetje 1. Daarachter staat er nog een. In Den Hof. Een schattig caravannetje. Maar als ze dan kijkt naar de balustrade op het plat dak. Ja, dat is wel apart. Tenminste, ik heb het nog nooit gezien. Het zijn engeltjes, maar het zijn ook van die menkes. Die heel nieuwsgierig, zowat met de neus, tegen het glas zitten. Van hun eigen prieeltje, zullen we het maar noemen. Alsof ze met de neus tegen het glas van de snoepwinkel stonden. Zo gaat. Door staat de deur op een kier. Oh, er zit wel iemand in de kamer. Nou, we zullen dus keurig netjes gewoon aanbellen. Tenminste, oh ja. Goeie deur. Ja, het is nog een stukje tippelen voordat wij de voordeur bereikt hebben. Oh, kijk, wat leuk. Oh, kijk. Ah, tulpjes. Kijk nou toch, wat leuk. Ah, Rudy. Och, dit is echt het lentegevoel dat we eigenlijk net nodig hadden. In deze toch nog wel frisse tijden. Goedemiddag. Dag mevrouw. Oh, god nog. Je lacht nog altijd, dus Ja, het is een verrassing. Nee, ja, dat is zeker een verrassing. Is het, je lacht erbij, dus wel een aangename verrassing? Ja, mijn man zit altijd te kijken naar dat programma. Of geen niet? Ja, ik ben meestal met gedaan, ik kijk ook af en toe. Je kijkt dan af en toe stiekem mee. Ja, zo is dat. Nou, heb je een idee waarom we aangebeld hebben? Voor die tulpen. Nou, die tulpen, daar kwam ik net pas achter, wie ik op weg was naar de deurbel. Wat heerlijk. Ja. Hier is het lente. Ja, zeker. De keukenhof zeggen de lui. De kleine keukenhof. Ja. Narcissen, die hebben vorige week een flinke map sneeuw over zich heen gekregen. Ja. Dat is dan wel jammer, hè, van de nachtvorst. Ja. Nee, we kwamen eigenlijk af op de... Ja, wat zien het eigenlijk? De kleine glazen huisjes met door de engeltjes in en de nieuwsgierige jongetjes die met de neus bijna tegen het glas stonden. Mijn man had dus hobby met ijzer werken en met hout. En wie er gepensioneerd was, is er dan mee begonnen. Hè? Dus lasje en ja, er moest ook geen in staan in die huisjes. Ja, waarom stonden engeltjes in? Ja, die moeten ons beschermen. Ah. Ja, is dat echt zo, hè? Nee, maar wie komt zo op het idee? Ja, dat heeft er dan nog gezet die uitgehaald. Hè? Meestal bij de bies. Al zo? Ja. Wat is Die dat, de beeldjes. kringloop? Ja, die beeldjes. Hè? Oh, die beeldjes. Ja. Nee, dat ijzer had er allemaal zelf gemaakt. Maar ik heb het nog, en we komen nog alles ergens in de provincie, hè? Ja. Ik heb zoiets nog nooit gezien. Iemand die dat bedenkt, dat op die manier vormt. Is het een immers met veel fantasie? Je hebt veel fantasie, ja. Ja, met hout en met ijzer is er veel bezig. Met hout en met ijzer. Want ik zag ook het windmolentjes. Ja. Is het toes? Ja, ik denk dat ze kan. Wat bleef? Ik denk net dat er aan de deur kan. Oh, is hij bescheiden? Ja, Ja? heel bescheiden, ja. Wat lief. Ja, Misschien helpt je ook wel heel veel van hem. Vanwege zijn bescheiden aard. ja, dat past wel bij mij. Ja? Ziet je zelf ook een bescheiden immers? Tamelijk, ja. Ja? Ja. Je leidt samen een gelukkig leven in eenvoud. Ja, we hebben 50-jarige broer achter de rug. Wanneer was dat? Dat was dus, hebben we nog net kunnen vieren voordat de corona uitbrak. Yes! Hoeveel man worden er op het viers? Ik denk zo'n 30, 34. Dat is nog redelijk bescheiden. Ja, maar vooral dus, ik ben van een grote familie, 8 kinderen. Ja. En van de man is alles, die zijn allemaal dood. Oh. Hij is het jongste kind, ja.
En hij heeft zo de buren uitgenodigd ook. Heb je het feest ook hier aan huis gehad? Nee, daar in het trefcentrum. Oké. Gasterie heet dat nu. En was het gezellig? Ja, wat heel gezellig, ja. Ze hebben ons goed verwend. Kijk, Ja. heb je leuke dingetjes nog cadeau gekregen? Ter Eh, gelegenheid van symbolische dingen? 2 bomen. Ah, Voor de volgende 50 jaar. kijk. Twee buimpjes om ook daadwerkelijk te planten in Ja, de die stond nog in de tuin, ja. levensbomen. Zo zou je kunnen zeggen, ja. Is het een bepaalde soort? Nee. Dus, ja. Ene heet Judasboom. Oh, Er komt dus een blad aan in de vorm van de Judaspenning. En de andere weet ik niet meer wie dat heet. wie zoet een Judaspenning de roet? Dat is, dat zijn die blaadjes, die doorzichtige blaadjes, dat is ook een strook, hè. Kent je wel, hè? Ja. Noemen ze dat Judaspenning? Ja. Dat is een beetje wie... Ik kan wel even laten kijken. Ja, Geer. Ik denk nou... Dat was Rudy. Oh, dat was Rudy. Ik denk nou aan die... een beetje melkglaasachtige blaadjes zien dat. Ja. Die ze vroeger ook heel druk in druugboeketjes hadden. Ja. Ja! Als strook, hè. Dit is als strook. Maar we hebben een boom, die heet ook Judasboom, omdat het dezelfde bladervorm heeft als deze. Groeien die snel? Die beuk? Ja? Nee, Nee? deze bedoelt ze. Nee, die buin van Ug. Nee, ik denk dat het wel een aantal jaren nodig heeft. Ik heb toch enorm veel, maar ik heb toch wel dierbare jeugdherinneringen aan. Want vroeger was dat enorm populair om ook in sierboeketten te doen. Ja. En Ja, omdat het zo fijn dreugt, hè. de Judaspenning. Nou, weer wat geleerd. Ja, wat leuk! Hey, en nog even terugkomend op het feest. Wie dankbaar ziet je dat nog samen hebt kunnen vieren voor dat... Het allemaal uitbroek. Ja, Ja, heel dankbaar, ja. Want 14 dagen daarna, ja, dat is lang. Ja, ik weet het. Mijn petekind was ook goed genodigd en was 44 jaar en dat is aan corona gestorven. nee. Dat is wel nog op het feest geweest. Oh, Ja. 44 jaar. Ja. Ja. Moeder van 2 kinderen. Ja. Ik ben niet zo gauw stil, maar daar ben ik wel even stil van. Ja. Ja, en we hebben nog het feest, leuk feest gevierd. En toen ben ik er weer door. Is dat ook heel snel gegaan dan? Ja, is toegestorven. Dus dat is een kwestie van dagen geweest? Ja, nog minder dan dagen, denk ik. Nee. Ja, klopt. En zij is ook petekindje. Ja, En is zij het de dochter van een van mijn zus? zuster. Van ook Ik zuster. ben een gezin van 8 kinderen. 4 meisjes, 4 jongens. En wie gaat het met haar gezinnetje? Ja, het is nu een jaar geleden. Ja, ja, ze beginnen hun richting te vinden. Hè. Ja, De man heeft een heel leuke dankbetuiging gestuurd. Kan ik gewoon even laten kijken? Ja. Ja. 44 jaar. Kijk. Is dat geen Dit heeft de leeftijd? man als dankbetuiging gestuurd. Dit is het niks wat dan gestorven Oh, is. En het dochtertje heeft het getekend. En dit heeft de man als dankbetuiging. Kijk, hier zit het in de erwten en hier in de moes. Dat is dat meisje wat dan gestorven is. wie hoort ze? Marjan. Marian. Leuk hè? En haar man heeft dit als bedankje. Dankbetuiging. Ja, steekt hier dan achter. Oh, wat een mooie, Ja, hier staat ook wel die tekening. Hè, oh, wat een mooie dankbetuiging. Ja, dat is echt heel mooi. Heel mooi. Ja. Ja, dat is Marjan. Wat verband had je met Marian? Want je kent Marian dus. Ja, dat kind kwam, als kind kwam hij altijd Ja. op vakantie en een hele sterke band had ik ermee. Ik moest van mijn eigen kind zijn. Nou ja,
niet in alle gevallen, maar wel in veel gevallen is een petekind toch iets heel bijzonders. Hè? Ja, zeker. Ja. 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 Maar ja. Ik neem aan dat Marian heel veel in ook gedachten is. Nog steeds. Ja, nog steeds. Ja. Iedere dag. Ja. Wat voor leuke dingen deed je samen Ja, vroeger? het kwam hier op vakantie, ja, dus met mijn dochter. Ik heb een zoon en een dochter, een spelkezoon. En ze had dus Marianne van de boerderij en mijn kinderen gingen daar ook op vakantie. Ook heel leuke herinneringen aan. Oh, dus die gingen hier bij elkaar op vakantie, Ja. omdat het een verschillende omgeving was. Ja. Ja, dat is heel leuk. En worden dat vriendinnen ook? Ja, zeker. Ja, Qua leeftijd een beetje hetzelfde? ja 1 jaar verschil. Oké. En we hebben ook als familie een boek gemaakt over hem. En dat hebben ze allemaal gaan ingeschreven. Wat ze dat ook eens zien? Ja, Geer. Ah, alle. Als je het bij de hand hebt. Ja. Hallo. Ja, de zon schijnt en Limburg is weer massaal boete. De hele familie heeft hier dus gaan ingeschreven. Oh. Een kijkje in Marians leven. Ja, en allemaal hebben ze daar hun gedachten ingeschreven. En sommige een heel verhaal, sommige alleen een gedichtje. Ik heb grote kikkers wel. Dat is zijn man, dat is mijn zuster. Ik wou net zeggen, dat ziet geen. Dat is mijn zuster. Ja, verliekt heel veel. Ja. Oh. Dat is de man van het meisje. Als er zo'n uitgebreid werk wordt gemaakt over Marian in dit geval, dan moet ze door heel veel mensen toch wel ontzettend geliefd zien. Dat is geweest. alleen van Oost-Oekraïne alleen. Dus van zijn Maar, man. maar van zijn- geliefd worden ze. Ja, heel zeker. Waar Marianne is, daar is het goed.